Welkom bij Wovar. In deze video gaan we een pergola bouwen met behulp van onze zwarte pergola hoekverbinders. We hebben zojuist de eerste stap gezet voor het bouwen van een pergola. We hebben namelijk de ringbalken mooi uitgelegd. Deze balken gaan we nu aan elkaar verbinden met behulp van onze pergola hoekelementen. Nadat we de ringbalk van de pergola hebben uitgelegd, gaan we de balken aan elkaar verbinden met behulp van onze hoekstukken. Deze hoekstukken zorgen namelijk voor een zeer stevige hoekverbinding van de balken. Dit doen we door de hoekverbindingstukken op de hoek te leggen op zo'n manier dat de schroefgaten op een aparte balk komen. Het handige van onze pergola hoekverbinders is dat de bevestigingsmaterialen standaard worden meegeleverd. U krijgt namelijk bij iedere montagegat een houtdraadbout meegeleverd, een mooi zwart afdekkapje om de houtdraadbout weg te werken en een nylon sluitering voor M8 bouten. Allereerst is het belangrijk dat u de juiste hoekelementen kiest. We gaan deze pergola bouwen met 12x12 cm dikke balken. Dan is het ook van belang dat we gaan voor een pergola hoekverbinding voor 12x12 balken. We hebben deze hoekverbinders namelijk ook voor 9x9 cm balken en voor 15x15 cm balken. Maar vandaag gaan we dus werken met de 12x12 cm variant. Omdat we de hoekverbinders bevestigen met houtdraadbouten M8x70 mm, boren we even voor. Zo zorgen we ervoor dat de houtdraadbout mooi recht in het hout gaat en de bevestiging mooi strak aansluit. Nooit in één keer erin gaan, eventjes een beetje erin en er dan weer uit. Zo voorkomt u dat de boor te heet wordt. Voorboren doen we overigens met een 6 mm dikke hardhoutboor. Dan gaan we nu de houtdraadbout bevestigen. Eerst doen we de zwarte sluitring om de houtdraadbout. We maken gebruik van een dopsleuteltje 13 mm. Zo, en dit doen we nu bij alle montagegaten. We hebben zojuist twee ringbalken aan elkaar bevestigd met behulp van de hoekverbinders. We hebben de houtdraadbouten mooi weggewerkt met de zwarte afdekkapjes. En we gaan nu de andere drie hoeken doen. We hebben zojuist twee staners gemonteerd aan de ringbalken. Dit hebben we even gedaan met vier man, omdat we te maken hebben met 12x12 cm balken, dus vrij zwaar, hebben we ervoor gezorgd dat twee man de ringbalk omhoog hielden. Eén iemand hield de staander op de juiste plek bij het pergola hoekelement en ik heb hem daarna vastgeschroefd. We hebben zojuist de pergola op de goede plek gezet. We gaan nu even wat extra stevigheid aanbrengen en de staanders waterpas maken. Dit doen we met behulp van een waterpas en voor de stevigheid gebruiken we schuine schoren. Zo, het hele pergola frame staat. We hebben de schuine schoren gemonteerd. De staanders zitten nu goed waterpas onder de ringbalken. De pergola is goed stevig. We gaan nu de voetstukken monteren. We hebben zojuist de pergola helemaal afgebouwd. Het enige wat we nog hoeven te doen is de pergola verbinden aan de houten vlonder waar die bovenop komt te staan. Nou, naast onze pergola hoekverbinders hebben we ook pergola vloerelementen. Dit vloerelement zorgt ervoor dat de pergola heel eenvoudig en stevig te monteren is aan de ondergrond. Of het nu beton is of hout, dat maakt even niet uit. Ik zal hem even laten zien. Je hebt hier het onderste gedeelte. Deze wordt gemonteerd op de ondergrond, in dit geval dus op de vlonder. Hier hebben we nog schroefgaten voor de staander. Die schuif je er zo tegenaan zoals we hier hebben gedaan. Het enige wat we nu nog hoeven te doen is hem vastschroeven en de pergola staat als een huis. Ook bij de pergola vloerelementen worden de bevestigingsmaterialen meegeleverd. Wat je natuurlijk graag wil, is het vloerelement ook vastschroeven op de onderbalk van de vlonder. Dan weten we dat het in de praktijk niet altijd even goed uitkomt. Daarom raden we aan, als u vloerelementen gaat monteren op een houten vlonder, ook altijd even kleinere houtdraadbouten mee te bestellen van 30 of 40 mm. Deze hebben namelijk net iets meer grip als die alleen in de vlonderplank kan worden vastgeschroefd.
We hebben zojuist de vloerelementen vastgeschroefd op een houten vlonder. Wilt u nou thuis het vloerelement vastschroeven op een betonnen ondergrond of een stenen ondergrond? Dat kan natuurlijk ook. U dient dan wel even apart nylon pluggen mee te bestellen. U kunt dan kiezen voor de nylon pluggen 12x60 mm. Vergeet ook niet om even een betonboortje mee te bestellen om het steen natuurlijk voor te boren. Verder raad ik nog aan bij het bouwen van een pergola, overkapping of wat dan ook op hoogte een inklapbare werkplatform mee te bestellen. Dus echt super makkelijk en licht van gewicht. Dit was alweer de video over het maken van een pergola met behulp van onze pergola verbindingselementen. Wilt u nou meer weten of bestellen? Ga dan naar wova.nl/pergola-verbindingselementen. En onthoud, Wova bevestigt het keer op keer.